Het is kijk zo'n uur geweest. En ik was wekker van hoe ik gil in de vierde. En ik dacht, er een opfret in de jungle of zo. Maar het is dus deze groep Indische mensen. Die mijn kleren al aan. Want ja, dat moet vast voor hun geloof. In de zee binnen. En een soort willen hebben. En de hele tijd een gillen. De enige is zeker. Ze binnen lekker uitbundig. Ze zijn net bezig met wat de rest ervan vindt. Nee. Ze zijn lekker dat ze willen, ze willen en dan liet ze zich jaren. En dat heb ik al eens vaak gezien. Die man die dan mal het oude hoeren binnen. Maar die gillen als liet ze bij hem. Zo willen dat ze herkennen. Echt lekker botjes is maar. Dus dat is wel leuk. Leuk om te zien. Wij houden dus vaak festival in. Heb ik het idee. Nou ja. Het is nu te vrij koude morgen. Gees weer. Wat gebeurt er waarschijnlijk niks, want er komt hier niet golfje. Maar zij zou willen. Goedemorgen. De kei warm je zin nog even op. Maas bij het kampvuurke. Wat leuk. En dit doet een bol wat er leuk is. Ja, toch net. Nou, daar is de boer. De boer heeft geen overal man. Maar bolten kennen ze je dus net echt. Ze fretten zelf papier hoor. Dat kennen ze natuurlijk wel van alles voor die. Ik ben gisteren zinnig in Friesland. Gewoon samen even een momentje. Op het oor zitten wonen. Dit is India. Leuk, dit is een squalle. Mooi. Dus hier dus aan de kant van de dik is. Hier is zo'n squalle. En die jongen die stelt dus vragen in het Engels. En de bijen, mooi antwoord zie. Ze steken hun hand op en dat ze het weten, dat ze de beurt krijgen in zijn stingen en dan is jou het antwoord. Spietig dat het net het Alexander Graham Bell invented the telephone. Let's go! Mijn Indiaanse ontbijtje, bananenbuns en iets erbij. Dat is niet zo een donut. Nou, zoals een donut. Prima gedaan. Dit is de hoefman. Dit is tenminste net gedaan. Nou goeie. Hier ren ik met mijn 5 liter en recht als op recht. Een hele eind terug Gokarna. Ik ben vanmorgen even shoppen wist. Ik zoek een gasflesje kopen en dan zelf koken, maar er is maar 1 gasflesje in het hele dorpje. Dus die kerel die vegerde de hoofdprijs van. Ik dacht, laat maar. Dan voor dat geld kan ik wat zien kredieten. Dus ik heb nog een leuke broek gekocht. Maar toen kwam het gesprek. Ik heb namelijk een waterfles gekocht van koper, want dat is gezonder. En toen had die man uit hoe sa. En vooral ik moest maar petit beginnen. Maar water uit die koperfles. Maar ik hier toch zeker wel water van Ramatutri of zo. Nou, het is waarschijnlijk een oornaam, maar ik weet het even niet meer. Ik zei, wat is dat? Nou, hij zegt me, jongen, hoe lang bist je hier? Ik zei, nou, nog maar een paar dagen. Oh ja, nou dan snapte het. Maar hij zei, niemand drinkt hier uit een fles. Je gaat naar de tempel. En hier bij die tempel, de Rama-tempel, daar heeft ze, nou ja, het is net heilig water. Maar water puur uit de bron en je zult het verschillend proeven.
En alle mensen komen hier om hun flessen dus te vullen. Mooi dit wetter en die drinken net zoals dat. Dus ik zou dat wil ik natuurlijk. Dus het deur even, ik ben de hele tijd op een Elwist, om een 4 liter fles te halen. Deze ging direct ergens leeg in, maar ik wil graag leegjes dat de keien drinken of zo. Net gewoon op stritten. Maar weer, dat ga ik net vinden kennen, dus ik sjouw het hele eind. En ik hoop dat ik er nooit direct ben. En dat ik het heilige wetter mooi nemen kan. En hoop ik dat ik een taxi rondvier, want ik ben nog maar 4 kilometer waarom. Maar de 4 liter. Maar alles voor gezond wetter. Ik ben benieuwd. Nou, dit is gewoon wel mooi. Ik ben hier dus helemaal naar boven geklauterd. Maar mijn 4 liter. En hier wordt hij dus vult. En wie als ik hierom kom dus, maar mijn 4 liter, laat iedereen meer wat uit. Er is dus helemaal geen rij, dus dat scheelt. En er is een westerse man die zei van, wat was dat? Nou, ik zei, sa, ik wil deze 4 liter kwijt, want ik wil filmen dit. Nou, hij laakt het, dus hij zei, nou kom maar op, ja maar dat wetter maar. Ik zei, huh? Want hij weer zien, moet filmen. Hij zei, nou film in maar, want wetter is wetter. Voor mij, ik proef je verschil. Ik zei, waarom kom je hier helemaal boven op de berg omdat je wetter hebt? Als het je verschil is, als het lekker goed het wetter uit mijn fles wordt. Oh, het is gewoon gratis. Hij komt hier echt niet van hier en dit is gratis drinken. Dus. Maar toen zei ik, sinds COVID preunde niks meer. Dus ik denk, sure, Petra heeft gewoon heilig wetter. En maar dit heilige wetter, ik zie een, nee, het is net een slangetje. Ik heb wel een slang. Mini-slang. Maar klaar, ik heb direct heilig wetter. In mijn koperfles. Wat zal ik gezond werden. Zo zie je hier aan de kant van de dik. Koken nu tot even hakt. En dan komt er riet in en dan drinkt ze het op. En als het op, dan hakt er hem hier op hem. En dan krijg je dit. Dan kijk je lekker op eten. Nou, betel eens. Zo zie je hier. En wil ik even wat mini-banaantjes kocht. Echt minis. Niet zoals in Thailand. Dit is werk nou weer niet. Neem je hem even mooi. En dan binnen hier mooie hutjes. En het is hier lekker stil. En dit is mijn huisje. Mooi. Ja, we doen hier niks op slot. Een bed. Op beton. Een mosquitonet. Mijn spul. En een wc. Wat leuk. Apen. Hello. If you don't mind, I want to see them too. Of course. You're just feeding them with bananas. Ah, you're feeding them. Then Ah. no, not in the house like last time. It's not to close your door because you never know. Then they get everything or what? Every eatable thing items, I think. Seizoengang bij Cuddly Beach. Ik zou een toske poetsen en zit die nou naast mijn toskebassel? En kikker. Hallo. Paas hier, dit is net heel heerlijk. Dit is een kool en 3 bolletjes. Die het nogal duimsk binnen. Zeg maar. En keel hiervoor is slacht al een peertje op hal. En die vliegt er van terug. Met 3 bolletjes erachter en die bovenop hem springen. Ik heb het wel wat mooi te doen. En dan daarachter wordt nu omvochten. Dit is paas. Hey. De boerin zit erachter doen. En daar gaat het nog even terug. Oh. Hier een beetje. Het is vreed. 4 uur. En het is het weekend. Oftewel,
Ik om een heel soort Indische meisken. Ik weet niet wat ze hier doen. Waarschijnlijk even zwemmen ook wel in het weekend vieren. Ik meen al dat ze heel dit zijn. Ja, in het weekend is het voller, want daar komen Indische. Maar dit is gewoon heel soort tegelijk. Ik zal voor de eerste keer in town vis te halen eten. En ik kijk hier mijn stek. Dus de vis en alles en de ries. Iets met de vingers. Het is vrijdag doen en ik ben met iemand vanuit de Cuddly Beach het dorp in gegaan. En ik ben het eten geweest, wat je krijgt in het vorige filmpje waarschijnlijk zo hè. Het weer verschrikkelijk pittig. Het weer net normaal. Dus ik heb vooral witte ries eten, maar een beetje geknipt limoenroer dan hier toch een beetje smaakt. Maar nu zijn we in de kroeg en ik zal je even zien laten hoe de kroeg eruit ziet. Hier kom je binnen en dan bestel je hier. Je kan buiten zitten. Dit is een kroeg en iedereen hier zit hier gewoon zelf alcohol. En je kan ik binnen zitten en dat ziet er zo uit. Dan je wordt niet weten hoe het hier roekt. Er zijn al hier een soort van kemmertjes. Net dus een paar vrienden zitten, of bij mensen zitten. Nou, er zit één. En hier zitten 2. Ja, dat is het. En het roept hier heel erg naar. Oh, hier is ook nog een kroeg. Dus dit is de Indische kroeg, denk ik. En u moet net weten hoe het hier roept. Het stinkt hier verschrikkelijk naar mij. En dit is de drankvoorraad. Hey. Dus, de kroeg. In Jokarna. Het is nu de middag en wat ben we hier aan het doen? Dus we staan ons binnen het schildering. Oh, hello. We kunnen niet vinden. Oh, yeah, I'm already famous there. En ik ben aan het naaien. Dus ja, dat vinden we uit op een sneuze middag. Lekker relaxed, als een aardbebke. Zit het er naaien om je tas te fixen. Mooi de zee als uitzicht en iedereen is lekker om te chillen. Zal maar even een momentje. De kikker in mijn badkamer, dat verstopt het ze. Nou zit hij hier. Familie zit hij daar. Dag kikker. Oeh, nou zit hij. Ik zit er voor een ontbijtje. Ik zit niet daar. En we hebben een lekker Indisch ontbijtje. Ik heb deze keer iets wat net pittig is. Maar het is iets van gedroogde rijstepap. Dat ik het hier zo zoek het nooit nemen, maar het is tenminste net pittig. En het is best in te nemen. En dit is, wat is het nou again? Masala dosa. Masala dosa. Dit is Oom Beach. We zijn een jaloere roen van Cuddly Beach naar Oom Beach. En nou gaan we op naar Half Moon Beach. En ik ben mijn slippers veerten, dus de steentjes binnen hut en heat. Dus ja, dat is een experience. Het paadje wordt mooier en mooier. Het is, de klif is vrij steil en het uitzicht is prachtig. En dit is het paadje waar we rennen. Weer een mooi vet. En dit is Half Moon Beach. Een liet strandje. En ik vind het nou heel spietig dat ik net een foto of film kan maken hè, toen we hier rondkwamen. Want we waren hier together. En nou, zie je ongeveer hoe verboden binnen en hoeveel de verschrikkelijk soort. En deze mensen hier binnen, watsie, razen. Ja. Hij heeft gelukkig de stilte mooi maken, maar net op camera. We zijn hier in de grot. Hierboven zit een gatje wat lacht naar binnen brengt. Het is hier meestal koud in de grot, maar hier net. Het is benauwd. Benauwd en heet. Maar het ziet er wel cool uit. Zeker omdat die lichtstraal hier binnenkomt. Hoe leuk is dit? Jou of 4 jongens op de groen. En
zetten. En het is lachen. Ah, beide. Super vet wat ze hier doen. Dus ik ben een draver en hier stoppen te voorste. En ik ga kromste in en dan doet het al je nooi. En de achterste, hierin doet de rij heen. Leuke gymnastiekles. En het gaat al je vanzelf. Ze doen al je leuk mooi. Waarschijnlijk gaat er nou hier opklimmen. Ze weten ik precies die ik brevi. Want er wordt niks afpraten. Ze tikken je kool, wat doen we? Juf helpt even. Ja, ja. Daar gaat ie. Ja. Ja, ja. En dan volgens mij in de gaten dat deze groep. Oh jongens, dan van ik weer een pad op squallen. Deze groep jou dus een show van de liedste band die erachter zitten. Dus vandaar. Ja, zie je. Heel cool. Nou, dit is wel wat. Ik heb eindelijk de bank voelen. Ik zweef heel Teddy. In go-kart na. Maar ik zal door hier doen en de beste portier die erin zit, zei nee. Hield eens op. Hield eens op? Ja. Hield eens op. Ik zei oké, wanneer komt het weer? Nou, elke joen brengen ze weer hield. En dan ook zei, dan kan ik maar hier weer komen. Of is het nou wel in de hop? Nee, nee. Elke joen komt die hield. Maar zit er nog maar een beetje hoer. En midden is gewoon alles op. Meer hield wordt er dus hier net bracht. Dus ik moet eens een keer op een joen naar de bank. Dan zit er wat in de automaat en oors. Hek niks. Zo werkt het hier. U door een café zien. Nog een keer. Ik heb nog nooit ergens jongen. Ik zie niemand in de been. Maar de kokosnoten komen maar bulten uit de lucht. Oké, nou ben ik bletjes. Maar ik weet niet of er een aap zit of dat er een mees zit, maar ik zie het niet. Hè. Is er someone? Yes, someone on the tree. Ah, er is dus wel in de boven niet. Nou, er zit dus echt een mansje in. Ik heb hem zien, ik krijg hem net op camera. Maar er is geen touw, geen ladder. Dus ik denk dat hij echt gewoon naar boven komen is of zo. En stik voor stik donderen hier dus kokosnoten naar beneden. Zo werkt het dus blijkbaar. Ja, nu heb ik hem zien. Hij zit nu in de eerste bij hem. Hij heeft touwen om zijn voeten. Waardoor hij dus blijkbaar meer grip heeft. Voor de rest heeft hij niks. En zo gaat hij naar beneden. Zijn voeten zitten onder de vast trouwens. Dacht ik, ja. Dan broi je de voeten en dan touwt hij weer tussen. We zitten weer in de kroeg. En we hebben er een snackje bij van jou. Namelijk dit. En ik dacht, deze serieus, die man heeft een bos bloemen aan. Maar de plantjes die erin zitten, die klauwen hier. En dan zitten er kikkererwten in. Ik moest even tegen het pies, maar kikkererwten. Dus we zitten in de kroeg en we snacken. Hey, dat nou even een gelukje. We rennen we rond. En dan komen we dit zien. Een heel groot ding. Vergeet je maar de meesten. En ze sjouwen emotioneel.